Jordi Wismans kwam niet ongeschonden uit de strijd in Chevremonde. Hij haakte deze week geblesseerd af. Venray start derhalve met de volgende 11. Dekker op doel. Egermeers, Van Dijk, Willemsen en Jesse Peters vormen de achterhoede. Het middenveld Brinkman, Pelzer en Jesse Rommen. En de voorhoede Vullings, Schala en Kleuskens. Trainer Marcel Jansen van promovendus Veritas stuurt de volgende 11 namen het veld in. Petit, Gijssen, Diedering, Linse en Zuthoff achterin. Ressen, Van Ganzenwinkel en Vries op het middenveld. En voorin Stoop, Bastiaans en Hendricks. Na het mislopen van de periodetitel en de nederlaag in de uitwedstrijd vorige week is het voor Venray zaak om bij te blijven in de ranglijst. Een overwinning thuis is ook alweer even geleden. De ploeg van Koenen weet dus wat het moet doen vandaag. Ron Kleuskens heeft vandaag weer een basisplaats. Hij beloont dit vertrouwen, want zijn voorzet wordt door Armen Schala tegen de touw gewerkt. Venray staat na 10 minuten op het 1-0 voorsprong. Balverlies voor Venray. Veritas met een slimme bal op aanvaller Bastiaans. Egermeers is hem even kwijt. De spits lepelt de bal over de uitgekomen Dekker heen. En binnen 6 minuten na de openingstreffer staat Veritas weer op gelijke hoogte. Venray blijft de iets wat bovenliggende partij. Armen Schala is geduldig. Hij ziet dat Peters vrijkomt. Die kan opkomen. Vullings schermt de bal af en legt de bal op de inkomende Jesse Romme. Die neemt zijn tijd en met een ferme veeg knalt hij de bal achter doelman Petit. Eerste treffer voor Jesse Romme in het shirt van Venray. En de 2-1 op het scorebord na 25 minuten spelen. Gevaarlijk worden beide ploegen niet in de 16. Als het dan al gevaarlijk is, is het door balverlies van de tegenpartij, zoals hier Dekker. De aanvaller van Veritas probeert het van afstand, maar de doelman is op tijd terug om zijn foute inspeelbal te herstellen. De tweede helft is geen kopie te noemen van de eerste. Toch is er enige gelijkenis. Ook nu wordt er gescoord na 10 minuten. Hendricks zet de aanval op. De bal komt weer voor zijn voeten terug. En zijn schot lijkt houdbaar.
Maar door het natte veld is Frank Dekker verrast en de inzet van de aanvaller brengt de stand weer gelijk. 2-2. De thuisploeg is het dan even kwijt. De bezoekers uit Neerritter weten stand te houden en het blijft 2-2, ondanks deze pogingen van Schala en Ron Kleuskens. Venray schakelt in de slotfase weer eens terug naar plan B, zoals in de voorgaande thuiswedstrijden. Robert Willemsen bivakkeert in de voorhoede. Jesse Romme is naar de achterhoede gedirigeerd. Dit heeft effect. Willemsen paast naar de ingevallen Vievermans. Volledig vrij kan hij de 16 ingaan. Zijn inzet wordt nog wel door de doelman Petit gekeerd, maar niet afdoende. De bal schiet door. Ahmed Schala kan aannemen. Hij haalt met zijn rechter de trekker over. In de voorlaatste reguliere speelminuut is de stand hiermee 3-2. Hiermee is ook direct de eindstand bepaald. Over de hele wedstrijd was een gelijkspel wellicht terecht geweest. Maar de thuisploeg zou je daar vast niet over horen klagen. Frans Koenen, hier staat natuurlijk een tevreden trainer vandaag. Jazeker, 3 punten is natuurlijk altijd welkom. En als je dan in de laatste minuten heel gelukkig met de winst gaat lopen, en dan moet je ook heel eerlijk in zijn, dan mag je rustig blij zijn. Je vond het een gelijk opgaande wedstrijd. 2-2 was misschien terecht geweest? Ja, vond ik wel. En de trainer van Venray ook. Dus nogmaals, ik vond de eerste helft iets meer, dat zij iets meer grip op de wedstrijd hadden. En wij hadden de tweede helft meer grip op de wedstrijd. Dus ja, en het stond 2-2 en ik dacht, ik vond het wel een terechte uitslag geweest. Hoe ging je eerste doelpunt? Wil je even vertellen? Ja, Ronnie had de bal, die maakt een actie. En hij geeft een voorzet en hij komt precies op mijn hoofd en ik kan hem gewoon heel makkelijk binnen tikken. Ja, jij scoort nooit met kopballetjes of... Nee, niet vaak, maar ik kan eerlijk gezegd toch wel goed koppen voor mijn gevoel. Maar alleen moet die bal gewoon een keer goed vallen. En nou, vandaag viel die goed en mag ik hem gewoon binnenkoppen. Ja, had ook de nodige vrijheid. Zeker bij het tweede doelpunt, daar stond je vogelvrij. Vievermans maakte gewoon een mooie actie. Hij ging via de keeper, kwam hij nog bij mij, ik controleerde hem nog heel slecht. En daarna is het gewoon niet meer nadenken en de bal gewoon vol binnenschieten en hij valt binnen. Dus. Ja, ik moet zeggen, je had nog 2 van zo'n andere kansen, zeg maar een beetje hetzelfde in de tweede helft. Die gingen er net niet in. Was het dan gehaast geschoten of? Ja, gehaast. Ik probeer gewoon vol overtuiging te schieten. Ja, dan raak ik hem gewoon net niet goed. Ik zei voor de wedstrijd al tegen Jesse Rom, ik zeg vandaag maak ik denk ik een hat-trick. Jammer dat die derde nou net niet viel, maar we zijn blij. We zijn blij met 3 punten. Nou is voor jou deze klasse is nieuw omdat je van een andere regio komt. Hoe bereid je voor dan op Veritas? Want wij als publiek kennen die niet, maar jij wel of? Jawel, jazeker. Kijk, we hebben met een x-aantal trainers, een stuk of 5, 6, hebben wij gewoon ons wekelijks contact. Via de mail of via de telefoon. Dus we wisselen gewoon gegevens uit. Dus je bent aardig op de hoogte van je tegenstanders. En ook onze tegenstanders zijn aardig op de hoogte van Venray. Dus je kan je eigen daar gewoon goed op voorbereiden. Maar nogmaals, het allerbelangrijkste is toch wat je zelf doet. Ja, je wil in top 3 spelen. Is dat reëel, denk je? Ik denk het wel. Ik bedoel, we hebben echt een hele kwalitatieve, goede groep. We kunnen echt ver bovenin gaan meedoen. We zijn allemaal keijong nog. Maar we groeien echt elke training. En ik verwacht echt dat we gewoon mee kunnen gaan doen. Maar dat ligt ons aan onszelf.